Waarom naar de tijd van pen en papier? Dat je om elkaar te zien kilometers fietsen matten en ik nog risico in om klappen te krijgen omdat je van een oord dorp komt. Waarom naar de tijd dat de faam aan de ene kant van de stritten kuilje en die jongfantje in de oren? Waarom naar de tijd dat je nog liefdesbrieven schreeuwen? Afke Kramer Postuma. Ben het nou in Lippenhuizen, maar tinkt nog vaak om de tijd dat ze te doen gingen naar Hotel Vreewijk in Drachten. Ze is 15 en die jongen is de laatste doens mooi IJse Kramer van Oudwanne. Want als in de regel zei, als de jongen met de laatste doens, dan vregen ze mij in de hoes te brengen. Dat deed hij net. Hij zei tegen mij, ik mag dan heel lang fietsen. En ik zei, waar ben je staan? Hij zei, wie aan de zwaar. Wist ik werd wie aan de zwaar, lei. Nou, en toen had ik hem later nog eens een keer getroffen, maar dat was al een hoofdskostletter. En maar toen ben ik naar thuis gebracht. En toen hier er een rare motor, een poeg. En toen was het bij Dons in Dien. En toen en wij waren in Oeter, naast in Reedel. Stond ik mijn famke voor bij de dik te praten. Riet er met de motor ingedeel en hij kwam voorom. Althans, misschien gedachten was had om mij mee te praten, dat weet ik net. Maar, en daarna had ik mij never getroffen net. Als IJse onder het komt, schreeuwt er Afke een brief. Altijd van die hier een kaartschrouwer. En hij dacht, nou, Afke vond ik altijd een nare famke. Die maakt me een brief aan. Kijk, hier. De jongen uit Hoornsenswaag met die rode motor. Dan ken je me hopelijk wel. Schrijf je gauw? Ja. Ja, echt romantisch weer. Ja, vind ik wel. Ja. Weet toen ik een hele oude tijd vanzelf, hè? Ja. Maar wij wien ik wel romantisch, hè? Ja. Ja. Ja, wat dan meer dan? Nee, dat is ook niet. Dat wordt al net te vertellen. Maar ik vind hem hartstikke mooi dat ik ze haar. Ja. Ja. Ja, waarom? Ja, ik weet het. Hij is er nog net meer en al 23 jaar net. En dan had stof wat hij nog zelfs gedaan had als haar. Ja, vind ik mooi. Nou, lieveling, ik hoop maar dat ik morgen ook een briefje van je krijg. Daar verlang ik de hele week naar. Liefste, ik eindig maar weer met krabbelen, want ik moet me nog een beetje scheren en schoenpoetsen voor het appel. En met vele lekkere kusjes. Ja, hij is wel romantisch, hè? Dat ben je een hartstikke lief schatje.